Is het volgens u verstandig om een lief te hebben tijdens Aalscarnaval? Tijdens Aalscarnaval een lief hebben? Dat vind ik eigenlijk niet. Ik doe eigenlijk zoveel mogelijk gasten binnen, maar... Ja. Oh, jullie zijn samen! Oh, wat een ideaal moment, dames en heren. Jij zou cheaten. Ja, nee, ik weet niet. Moest ik lang bij iemand zijn, dan niet, maar... Moest ik single zijn, ik zou iedereen doen dat ik maar kan. Zo even uit elkaar gaan en dan na carnaval. Als jij je lief krijgt ziet, dan wel, hè, want dan kun je... Allee, op carnaval dan kun je elkaar vertrouwen. Het belangrijkste is gewoon om even gewoon mijn vriendin duidelijke afspraken te hebben. En ik heb dat. Is het volgens jullie verstandig om een lief te hebben op Aalscarnaval? Nee, totaal niet. En jij lief? Nee, mijn vrouw is al geschieden en ik saai met mijn bruidskleed. Vorig jaar zegt dat er veel mensen elkaar bedriegen op Aalscarnaval. Ja. Is dat zo? Ja. Mijn ander in bed ook, dat is er los over, hè. Dat weet je ook. Maar, allee. Weet je, iedereen dat wat gaat dronken, als er dan al zo een keer iemand met mijn lief zou komen dansen, oké, het is carnaval. Hè. Maar er zijn veel koppels die tijdens het carnaval even een break-up nemen, blijkbaar. Ik heb maar één ding te zeggen dan. Schet omhoog. Ze hebben een groot gelijk. En jullie zouden niet elkaar bedriegen omdat het carnaval als is? Nee, als ik ze wil bedriegen, dan moet dat niet op carnaval. Hè. Dat kan elk moment. Als je hier een misstap zet, is dat evenwaardig als ergens anders een misstap zetten. Een misstap zetten is een misstap zetten. Zijn er dingen die not done zijn of mag alles hier? Ik denk dat alles wat hier kan. Ja? Het is als carnaval, hè. Allee, kom. Alles kan op carnaval, Aals. Ja, alles kan hier eigenlijk. En ja, moet je een keer achter het hoekje gaan kijken? Alles is done op carnaval. Verkracht worden is niet toegelaten. Vrouwen mishandelen, zeker niet toegelaten. Echt waar, ik ben al een paar cafés binnengegaan en iedereen zo aan mijn kruis. Zo van, voor mij is er echt zo geen grens.